Nee, ze zijn nu verdachten en ze zijn nog steeds in dienst. Ja, en met die verdachte status verandert er in principe voor ons niet zoveel. Want alles wat wij, de gevolgen die er vanuit de politie voor de collega's zijn getrokken, die waren al vanaf het begin getrokken. Dus bijvoorbeeld een toegangsontzegging. Ja, en een status van verdachte komt er nu bij. Dus voor ons verandert er niet zoveel. Wij wachten nog steeds op de onderzoeksresultaten. Oké. Zijn er aan de hand van het onderzoek interne maatregelen getroffen om zoiets te kunnen voorkomen? Het zij interne structurele maatregelen of bijvoorbeeld het manier van berichtgeving hiervoor, want er waren veel knelpunten qua wie wat moet gewoon zeggen en dat daardoor heel veel confusion was. Dus is dat misschien verbeterd intern bij de politie? Ja. Nou ja, wij hebben gewoon te leren. Wij zijn een lerende organisatie ook erin. En wij moeten ook van incidenten, dit vreselijke incident, dat gaan we natuurlijk ook evalueren. En daar hebben wij ook gewoon nieuwe dingen in te leren. Dus dingen die fout zijn gegaan, die we moeten evalueren en die ook moeten verbeteren. Daar staan we zeker met de organisatie bij stil. Dus er zijn zeker wordt zeker over gesproken. En er zijn ook zeker zaken veranderd. En in ieder geval onderzoekend om die te veranderen. Maar dat wij van dit incident leren en dat wij